allround de beste. Dus ook bij de senioren. Ze komen tegelijk. Zullen we kijken waar het goed gaat. Het gaat met beide goed. Het gaat met beide goed. Het gaat met jullie wel goed. We pakken ze allemaal terug. Moet je keuze maken. Dat Holland gaat verder met het balletje. Komt heel erg ver. Ongelooflijk. Ja, ik had erom gevraagd en het kwam. Maar hier komt ze. Dat is Knouten. Als de insprong goed is en ze stok stil krijgt, kan ze nog heel ver komen. Als ze stok goed gaat, kan ze heel ver komen en dan de rest. Op 16 en 2 Knouten gaat daar gewoon over. Als ze stok goed gaat, kan ze heel ver komen en dan de rest. Is dat al 16-23? Een nieuwe zomerrecord voor Klasgenoten. Die Klasgenoten. En een record. Jongen. Wat een wedstrijd. Dit had jullie allemaal gewoon ook niet verwacht. Maar ik vond het toch nog zo'n leuke wedstrijd. Maar Klasgenoten wel. Die pakt hier gewoon de titel. Daar bij de dames.